Hoi. Ben je met waar, jongens? Bolstad. 4 hebben eigenlijk. Ja, ik zie net zo vaak meer jongens die dat doen. Wij wel. Wij wel. Ja? Doe je op elke dag? Ja, nou wel. En waarom dan? Ja, omdat we niks beters te doen hebben. Nee, hij heeft niks beters te doen. Nee, Nee, de PlayStation maar even net? nee jongens maar. Jongens. Oh, dat wel. Ja, En ben je dan ook nog op zoek naar wat eikens of zo? Of, nee dat net. waar ben je hem van elkaar? Zit je hem ook als vallen? Ja, Nou, nee, eigenlijk net meer, want ja, ik zit nou bovenman in Snits. En Sander die zit er RSG in Snits. En Lars, die zit er nog op school. Oké. Ik ben hier jonger. Oh. Is dat vervelend of? Ja, soms wel. Ja, dan moest nog wel elke dag naar school. Ja. Ja. En hoe gaat het? Want je bent al nog wat droeg, hè? ja. Ja. Goed. Het gaat wel goed. En gisteren ben ik er al in gegaan. Ja. Ja, hier. Kort, of net? Best wel, ja. Wat commentaar van hem? Of, Net wat dan. Anders, de wasmachine draait overuren. Ja, maar hallo. Hè, je bent lekker buiten, toch? Ja. Dat willen ze dan Ja, niet dat is- weer. Dan moeten ze maar wat extra wassen, toch? Ja, Ja. vind ik. Heb je nog meer hobby's? Voetbal, gamen, zulke dingen. Nou is de voetbaltraining voor ons net terug, maar nog wel voetbalwedstrijden die onder elkaar doen, dus ja, dat gaat dan wel terug. Dus, Ja. ja. Het leven is nog wel leuk van een jeugdige in deze tijd. Ja, ik heb wel protte plezier erin, hè. Jawel, hè? Ja, Dat is toch wel Ben, die heeft al je dreef, maar die corona, die kennen niks. ja dus, wij gingen op polstakken en alles, dus wij vermijden ze wel. Is nou ook een speciale techniek? Nou, ik vind zelf het uitzetten het belangrijkst. Dat je goed grip hebt en als het mooi hutjes uitzetten. Want als het zacht is, dan komt het door het derde punt in en dan is het op zijde. Ja. En zwemmen. Ja. Nou, nog een protte willen, jongens. Ja.